Na 7 jaar werd de lang verwachte opening van het schoolgebouw in Heide gevierd. En bij een nieuwe functionaliteit hoort natuurlijk ook een nieuwe naam. En daar is een hele selectieprocedure aan vooraf gegaan. We hebben alle mensen van Heide gevraagd van welke naam vinden jullie passen bij het gebouw als wij dat verwerven. Daar hebben een hoop mensen dus een naam ingestuurd. Nou, daar hebben wij als bestuur een keuze uitgemaakt van een 5-tal namen. En die hebben we opnieuw voorgelegd aan de mensen en alle mensen laten stemmen van welke naam vinden jullie het mooiste. De eer om de nieuwe identiteit te onthullen was aan burgemeester Gielissen, Mienhuizer Schielens en 2 jeugdige afgevaardigden, namelijk Sjoerd Spee en Puk Jansen. En de nieuwe naam werd de school. Ja, wat wordt het nu? Wij willen hier een centrum hebben en houden voor de dorpsgemeenschap. We hebben hier onder andere een lunchroom. We hebben het verhuurd aan een paar mensen, onder andere Bakkerij van Gassel en Stichting WOW. Die hebben hier dus kindjes die ze hier ontvangen en begeleiden. En mensen kunnen hier komen koken, samen eten enzovoorts. Dus vooral eigenlijk het dorpsgebeuren hier centraal bij elkaar krijgen. Dit zijn allemaal initiatieven vanuit de inwoners zelf, die kunnen hier aan de slag. En het mooie is nou dat je diverse initiatieven al lopen. Cor nodigt uit, kost nu over 2 weken voor de 3e keer. Kelskoken doen we met een groepje mannen die hier hun kookactiviteiten in de keuken doen. Er komt een rabarberfeest over een week of 4, 5. Dus dit faciliteert een hoop initiatieven. En het mooie wat hier Ruud zei van toen we rond de schoolsluiting. Toen was dat de school, de ontmoetingsplek in het dorp viel weg. Maar dat is een ontmoetingsplek van kinderen van 4 tot 12 plus de ouders. En nu krijgen we een ontmoetingsplek terug van 0 tot 80 en ouder. Dus we komen er gewoon sterker uit. Alleen dat heeft wel jaren nodig gehad om dat besef te krijgen en om dat uitgevoerd te krijgen. De school lijkt aan de buitenkant nog steeds op de vroegere basisschool. Maar binnenin is Bakkerij van Gassel heeft een verkooppunt gekregen. We hebben in 2014 hebben wij bij onze buurt een prijs gewonnen om een dorpskeuken te installeren. Die is er nu. De huiskamers ingericht en het mooie is in de dorpskeuken zijn de vrijwilligers van Kookpunt Heide actief. In de huiskamer, de lunchroom. Heel veel horecavrijwilligers die daar hun diensten draaien. De interieurwerkgroep die het aangekleed heeft, de meubels geschuurd en geschilderd. Dus dat is er al allemaal gebeurd. En we hebben nog plannen genoeg voor de toekomst, dus blijf het volgen. Ja. En wie gaat het onderhouden? De inwoners van het dorp, de vrijwilligers. Ja. Die gaan dit draaiend houden. Onderhoud buiten de schoffelploeg, de technische mensen die met timmeren actief zijn, de dakdekker. Iedereen doet op zijn manier zijn steentje bijdragen. En uiteraard kon een feestelijke serenade van Harmonie Sint Catharina niet ontbreken. Er kon er getoost worden op het nieuwe, bruisende hart van Heide.